Goedemiddag luisteraars. Ik sta hier met Wil van Gemert en Marja van Roosmalen. 11 november is geweest. Wat houdt dat in, ook met betrekking tot jullie namen? Nou, dan, sindsdien hebben we een andere naam. Sindsdien is het, voor mij is het Prins Wilhelm de Nufte. En adjudante Marja. Adjudante Marja. Goed, ik weet niet of jullie het een en ander horen, dames en heren, maar op de achtergrond wordt flink gewerkt aan het decor van de aankomende carnaval. En met name ook de Okkelrevue. De Okkelrevue zal volgens mij ook het eerste officiële zijn waar jullie bij betrokken zijn. Wat verwachten jullie ervan en in welke, misschien wel iets belangrijks, wat is het thema dit jaar voor carnaval? Het thema van carnaval is, het is een beestenboel in de Okkelvorse boel. Kijk, en wat verwachten jullie van de Okkelrevue die komen gaat? Ja, we zijn heel benieuwd. We hebben nog helemaal geen tipjes van de sluier mogen oplichten. Dus heel benieuwd wat we kunnen verwachten. Duidelijk. Iets anders. Bij de Okkelrevue wordt de Okkelleuter bekendgemaakt. Hebben jullie daar al iets van gezien of is het ook helemaal nog één grote verrassing voor jullie? Nee, we hebben wel de commissie gesproken. Die zijn we een keer op bezoek geweest tijdens een vergadering. En daar hebben ze wel aangegeven dat je weer heel mooi wordt. Dus daar zijn we natuurlijk ook weer zeer benieuwd naar. Geweldig. Ja. Goed, dan gaan we nu even naar de carnaval zelf en ook wat komen gaat. Jullie beginnen, zoals gezegd, er staan 29, 30 en 31 2 januari met de Okkelrevue. Dat hebben we nou gehad. Vervolgens komt de week daarop volgens mij de KKF. Wat gaat er dan gebeuren? Nou, de KKF, dan gaan we naar de Bokkendonk. Dat is hier, we gaan met de fiets daar naartoe. En daar is groep 8 in actie. Ja, groep 8 en de prinses, de adjudant en de ceremoniemeester, die zijn daarmee in beeld. Oké, en het vervoersmiddel een fiets, zeg je? Ja. Is het nog een speciale fiets? Of, Ja, voor ons is het zeker speciaal. We hebben een tandem in Bruikleen. En daar gaan we mee op pad met carnaval en ook met KKF. En Marja vindt wel een heel leuk vervoermiddel. Ik wil er even inhaken, want ik heb jullie wel bekend misschien met gebreide fiets aan de voordeur. En die wordt met carnaval ook nog gebruikt. En ik zou het heel leuk vinden als ook de tandem nog voor een gedeelte gebreid gaat worden. Dus ik ga ermee beginnen, maar misschien zijn er mensen die wapens komen brengen. Welkom op Harensweg 31. Brei is anders dan naaien, hè? Ja, echt zeker anders dan naaien. Breiwerk, goed. Ja, ja. Heel goed, Paul. Goed zo. Daarna hebben we de KKF gehad. Dan gaan we stellen dat zijn richting de carnaval. Voordat we daar naartoe gaan, de voorbereiding. Vergt dat veel werk? Of is het, en wat gebeurt er allemaal net? Leeft ondertussen al een beetje carnaval? Ja, het leeft zeker, ja. De wagenbouwers zijn volop bezig. Dat is ook 1 februari. Dus direct na de revue. Zondag 1 februari is de open dag. Dat is voor het nieuw. Voor iedereen is daar welkom. Iedereen kan daar naartoe. Bij de wagenbouwers. Vanaf 2:30 tot 5:00. Dan kunnen we bij de wagenbouwers binnen gaan kijken in de loods. Wat er allemaal gebeurt. Kijk, dus duidelijk. De bouwers zelf. Ik begreep ook dat er in Essen een bouwersbal was. Dat was voorheen op vrijdag met carnaval bij ons café. Dat is verzet, hè? Ja, dat is verzet. Ja. Eerst was dat net voor carnaval vrijdags. Maar Michel, de uitbater van ons café, die heeft samen met ons ook, die heeft iets leuks georganiseerd op 23 januari. Ja. Vrijdagavond, dan is de opwermersbal. Oké, goed. Dan krijgen we denk ik carnaval zelf. Dan beginnen jullie denk ik op vrijdag, hè? Wat is op vrijdag het plan? Nou, het plan is om 's morgens even op bezoek te komen op de basisschool, op de lagere school. Daar gaan we even, zijn we aanwezig. Daarna gaan we heel veel bezoeken doen. Bezoeken bij mensen die niet bij carnaval kunnen zijn of helaas niet kunnen zijn. Dan gaan we met alle plezier zeker daar op bezoek. Duidelijk. Dus, goed, als je dan Marja, na het ziekenbezoek gaan jullie denk ik richting de kerk. Hè? Wat, ja. wat is de rest van de avond, zeg maar, de planning? Na de kerk gaan we naar het bakkers. Nee, zeg. Dat maakt niet uit, we gaan gewoon door. Het beeldje op het Marktplein, de kikkers worden gehuldigd door, ja. Samen met de jeugd. En daarna gaan wij dus naar de 55+ avond hier in ons dorpshuis. Kijk, dat is een vrijdagavond. Ik ken het een beetje, ik ben vorig jaar kop geweest bij, was Prins Lucas, nu gewoon weer Luc Bormans. 55+ is een superavond, het is echt ongelooflijk mooi.
De dag verder, daarna gaan we richting de zaterdag. Dat is ten eerste voor de jeugd heel belangrijk in verband met de optocht en zo. Ook de sleuteloverdracht van de jeugd vindt daar plaats. We gaan zo ook even naar Prinses Lois toe, dus die vragen we het zelf. Maar daarna is het hier ook de opening van ja, het grote carnaval, zeg maar. Wat is de opdracht? Nou, de opdracht, ja, die opdracht moeten we natuurlijk heel goed vervullen, want anders krijgen we de sleutel niet van, van de burgemeester. Ja. Dus ja, we hebben dan drie opdrachten gekregen van de burgemeester. En één opdracht is, we moeten minimaal tijdens die zaterdagmiddag, minimaal 11 verklede diersoorten in de zaal hebben. Nou, dat, dan hoeven er veel Essenaars zichzelf niet te verkleden volgens mij, dan heb je er al zeven. Maar nou, dat is één. Dat zou kunnen. Komt goed. Dat komt goed. Dat komt goed, daar zijn we volop mee bezig. Dan hebben we een opdracht waar verschillende elementen in verdeeld zijn. En dat is bijvoorbeeld ons motto is daarin in verwerkt. Dat is waar een wil is, is een weg. Daar is aan de weg timmeren in verwerkt. En daar is moeten we ook een minimaal 49 meter. En die 49 meter, dat heeft mee te maken dat het 49ste jaar van de Ockervorsche is. Dus 49 meter minimaal een Polonaise met de knusjes moeten organiseren. Dus dat is ook een opdracht. Nou, de laatste opdracht, en is eigenlijk ook wel een hele leuke opdracht, waar heel veel SM-mensen mee bezig zijn. We moeten minimaal 11 vlaggen van verenigingen, clubs of individueel vlaggen te toonstellen. Ja. En er wordt al heel hard aan gewerkt, maar we horen heel leuke reacties van iedereen. En, ja. Dus wij hopen dat het goed gaat komen. Juist. Ik begreep dat, dat alle clubs voor die vlaggen ja, zeg maar een aanschrijving hebben gehad om een vlag te maken, inderdaad. Ik hoor jou nu zeggen, ook individueel, of u moet ik eigenlijk zeggen, want u bent een hoogheid. Betekent ook dat ieder Essenaar op eigen initiatief gewoon een vlag mag maken, of met z'n tweeën of net wat? Om het een bond de beestenboel te maken, zeg maar? Dat mag. Zeker weten, dat mag. Zeker ja, want hoe meer vlaggen, hoe mooier dat het gaat worden. Dus ja. Iedereen mag een vlag maken. We hebben een minimum of ongeveer een maat van 1,50 bij een meter. Ja. En dan laat je je creativiteit op los, zullen we maar zeggen. We willen ze dus allemaal in de S hebben. Kijk, hoe meer vlaggen, hoe meer vreugd. Juist, dat zo is dat. Ja. Goed, dan hebben we, als het goed is, want eigenlijk anders zouden we nou het interview moeten stoppen. Als het goed is, krijg je op zaterdagmiddag de sleutel, hè, daar gaan we even vanuit. De rest van het programma, zaterdagavond. Zaterdagavond, nou dan is een commissie in actie geweest met oud-prinsen en adjudanten. Die hebben dit jaar voor gekozen voor een black-white party. Ofwel iedereen mag in zwart of wit of zwart-wit of anders verkleed komen. Dus, laat ons verrassen. Ja. We hebben dan ook weer een hele mooie act als iedereen binnenkomt. Ja. Dus het is belangrijk dat je om vanaf 10 tot 11 uur hebben ongeveer de binnenkomst act. Dus ja. Ben op tijd aanwezig op zaterdagavond. En even een vraagje ook met betrekking terugkomend op vorig jaar. Vorig jaar hing er ook een prijs aan vast, hè? Is dat dit jaar weer? Of is het dit jaar gewoon, worden mensen weer gefilmd of zo door Luis? Of wat kun je iets meer uitweiden over het programma zelf? Of is het gewoon gezelligheid, troef, zwart-wit, black-white en gaan we met die banaan? Ja, zeker. Gezelligheid, dat blijft natuurlijk hoog aan het vaandel. En daar zijn ook prijzen. We gaan ook, daar wordt weer gekeken door de commissie wie het mooiste verkleed of als originele. Groep of ja. Originele. Wel een beetje een ludieke entree voor iedereen. Dus, ja. Ja. Dus we verwachten een Stevie Wonder, een ABBA misschien. Of ja, we wachten een zebra. Een zebra. Ook om een beetje in thema te blijven. Goed, dan hebben we als het goed is de zaterdagavond afgesloten. Iedereen voelt de eerste ja, 1 of 2 dagen van carnaval al een beetje in het hoofd zitten, zeg maar we gaan toch gewoon door. De zondag komt. Wat dan? Is het dan de optocht alleen of zit er voor ook iets voor jullie aan vooraf? Nou, de zondag is natuurlijk, het woordje zegt al de zon, dus daar gaan we vanuit dat de zon schijnt. Dat zal mooi zijn. Want dat zal ook heel mooi zijn, want dan is de grote optocht. Ja, om daar beginnen we ook mee. Ja. Ja, daar beginnen we ook mee. Om 11 minuten over 12 start de optocht. Nou, we hebben afgelopen jaar ook echt laten zien dat je dit jaar ook wat sneller gegaan is. Dus dat moet helemaal goed komen. Nou, natuurlijk met al die wagenbouwers en ook de loopgroepen.
die er volop voor ingezet hebben. Ja. Dus dat komt goed. Ja, ik heb gehoord dat de Pit Nationals erg hoog aangeschreven staan voor de loopgroep, maar dat is even terzijde. Okay. Roze sokken, blauwe sokken, stop maar met bouwen zou ik zeggen. Nee, zonder gekheid. Goed, dan hebben we de prijsuitreiking. Daarna, s'avonds, ja, is het uiteindelijk ook alle tweede jeugddisco, dus iedere avond is er een jeugddisco. Voor de ouderen is dan s'avonds ook niets te doen, of is zondagavond een gewoon gezellige feestavond, zie je waar je terechtkomt als er maar gefeest wordt. Ja. Zondagavond, dat kan voor de jeugd is het natuurlijk wel net wat je aangeeft. Maar voor de rest kan bijvoorbeeld naar ons café toe gaan of elders. Dus net waar ze zin in hebben. Okay. Waar je zin in hebt. Ja. Wij komen wel even mee discoën met jeugd. Goed. Het is wel ons programma. Dat klopt, ja. Ik denk dat heel veel mensen Prins Willem zien willen disco en zien de kusjes kringen die week. Ja, nou, ik doe mijn best. Daarom. Dus kom kijken zou ik zeggen. Nou, ja. Vervolgens, dan hebben we de maandag. Dan staat er iets op het programma, wil wat speciaal voor jou is, of is dat de dag daarna en dan aas ik op jouw werk? Dat is de dinsdag. Oké, dan hebben we het dadelijk even over. Dan hebben we het nu over de maandag. Wat staat er dan te gebeuren? Traditioneel is er iets van een bingo, geloof ik, hè? Nou, we gaan dus morgen starten met bingo, ja. Normaal is altijd de planning dat we naar een bejaardenhuis gaan. Maar het bejaardenhuis is nu volop in de verbouwing, dus dan kunnen we wel rondgelopen, maar dat lijkt me niet zo gezellig. Ja. Dus natuurlijk de 55-plus commissie hebben toch nog iets van een activiteit georganiseerd en dat is de bingo voor mensen op leeftijd. Ja. Nou, dat is te doen in de stek in de S. Oké, dus dit is tevens een oproep aan de mensen die graag bingoen en een oproep. Ja. Goed, dan hebben we de maandag gehad, dan, tenminste in die zin, dan is de bingo geweest. Vervolgens, dan moeten jullie geloof ik naar de S, hè? Nou, dan vervolgens gaan we even naar Michel, naar ons café. Tuurlijk, daar is een brunch en daar worden lekker eiken gebakken en dan mogen we nog wat kleine dingetjes doen, want ik heb ook begrepen dat we daar ook de mammottenrace mogen doen. Kijk, dus spannend. Ik ben helemaal benieuwd, het is ook weer nieuw voor ons. We moeten wel flink sporten, heb ik begrepen, want we moeten over de tafels kruipen. Kijk. Dus dat komt helemaal goed. Nou, als dat voorbij is, dan is dat weer richting de middag 1:30. En dan start hier de maandagmiddag activiteit. Ja. En deze keer is het heel iets aparts, iets nieuws. Want we hebben daar een hele mooie opname voor gemaakt. En het heet Scheid je Rijk. Oei. Dan wat moet ik me daarvoor voorstellen? Gewoon geen broek aan en de essen wandelen of is het toch iets anders? Nou, nee, dat moet je niet denken. Nee. Het is allemaal nog een verrassing. Het is gewoon een verrassing. Ja, dus ik wil het hier echt bij laten, want jij vraagt heel mooi en jij bent daar weer zover dat je alles, dat ik alles gaat zeggen. Dus nee, is het echt niet de bedoeling, Paul? Paul Kop, om dan even bij je rol te blijven. Nee, hier laten we het bij. Dank. Nogmaals, half twee aanwezig. En het heet Scheid je Rijk. Goed, geweldig. Maar wat houdt Scheid je Rijk dan precies in? Nee, Paul, wij gaan naar de maandagavond. Goed, dat mag maar, als je dat mag. Nou, de maandagavond zijn we in principe vrij. En misschien is dat heel fijn. Maar we zijn ook uitgenodigd om met de knoesjes aan te sluiten om mee te gaan. Dus wie weet gaat het dat wat worden. Want ik ben vorig jaar ook als Raad van Elf mee geweest. Dat was een supergezellige avond. Dus we willen zeker in de herhaling gaan vallen. Juist. Dat is ook een oproep vanuit mij. Min of meer aan de mensen die echt willen carnavallen met echte carnavalsmuziek, kapelmuziek. Ga de maandagavond met de knoesjes mee. Hoe dan ook. En het is echt een fantastische avond om Prins Lucas' sterren maar te gebruiken. Ja, ja. Goed, maandagavond hebben we gehad. Dan gaan we richting al de laatste dag weer. En dat is het kindermatinee. Eerst weer iets anders. Oh, sorry. Wil, daar hadden we net al een klein beetje over iets heel belangrijks voor jou, wat voor jou heel erg mooi is om te doen, denk ik. Ja, nou, zeker. Ik ben al heel veel jaren werkzaam op de Vlasborg in Vught. Dat is een huis waar blinden en slechtzienden wonen. En daar ben ik als huismeester. En sinds ik bekend ben dat ik prins ben en een geweldig adjudant heb, we werden toch regelmatig door die bewoners gevraagd en ook personeel van, kom je ook op de Vlasborg? Nou, tuurlijk komen wij. Dus we hebben al zover geregeld dat de knoesjes, de dansmariekes, de jeugdraad, de grote raad en het bestuur, we gaan met z'n allen naar de Vlasborg. Kijk, geweldig. Nou, helemaal leuk. Juist, inderdaad. Neem die mensen ook het een en ander mee van carnaval, jou als prins, dus dat komt helemaal goed. Ja. Dan hebben we vervolgens, dat weet ik uit mijn blote hoofd nog, het kindermatinee en de kikkerverbranding voor de jeugd. Wat ik al zei, we gaan daar richting Lois, dus daar vraag ik aan Lois.
Dan is de laatste avond voor jullie en dat betekent het dinsdagavond. Het laatste, wat houdt het in als je dat mag? Ja, dan gaan we dus naar ons café. Met z'n allen hopen we een hele gezellige avond van te maken, want de Dorini's komen alweer. Ja. En altijd ook een feestje als de Dorini's er zijn. Ja. Dus kom allemaal ook als afsluiting naar ons café toe. Even de laatste energie uit ons carnavalslichaam persen inderdaad. Goed, dan is het afgelopen. Kikkerverbranding is er niet, want jullie worden weer op een traditionele nieuwe manier weggedragen. Ja, tenminste de attributen van jullie. Ja, klopt. In de grafkist. Ja. Duidelijk, ik denk dat we heel carnaval zo gehad hebben. Woensdags nog afbreken, ook altijd leuk. Een laatste toegift van jullie aan hetgeen wat komen gaat. Wil je iets tegen de Essenaren zeggen verder? De Okkervorse Poel mensen? Nou, natuurlijk wel. Natuurlijk wel. Beste Okkervorsinnen, kwakbolletjes. Graag tot ziens tijdens carnaval. En dan maken we met z'n allen een hele mooie beestenboel van. Mensen, tot ziens. En waar een wil is er weg.